Yo, welkom weer een nieuwe video. Vandaag even een iets andere. We gaan vandaag een klein vlogje doen. Het een en ander vertellen over wat nieuwe materialen. Een nieuwe atlassteen. Mijn oude atlassteen die jullie hier zien liggen, die is zoals jullie zien een beetje lastig te liften op dit moment. Ik heb die atlassteen die maak ik zelf. Zoals jullie zien, die barst die hierin zit, die zat er eigenlijk al in. Zoals jullie in meerdere video's hebben gezien, heb ik die al miljoenen keren opgetild. Maar op een gegeven moment, toen de klant hem optilde, liet hem stuiter op de grond. Hij brak gewoon. Eigenlijk een beetje mijn eigen schuld. Want die matten die hier liggen, die zijn maar, weet ik niet meer precies, 3 centimeter, 2,5 centimeter dik. En het is gewoon niet genoeg. Dus ik heb vanzelfsprekend 2 nieuwe matten geregeld. En die autobanden die jullie daar zien liggen, daar twijfel ik nog even. Dan ga ik straks even testen of ik ze daarop laat vallen. Vanzelfsprekend hebben we ook een nieuwe bal gemaakt. Deze is net droog. En dat is natuurlijk hopen dat deze grote jongen zich gaat houden. Die oude bal die jullie net zagen liggen, die was 85 kilo. Die bal die was, sorry. Die andere bal die was van lichtgewicht beton gemaakt. Vandaar dat jullie hier al die rare stipjes erin zien. Die bal die ik nu weer heb gemaakt, dat is gewoon van normaal beton. Het was de bedoeling dat die ongeveer 85, 95 kilo werd. Hij is 100 kilo geworden. Het is niet anders. Oeps. En thuis heb ik nog wel een mal liggen, dus misschien dat ik er nog een ga maken. En overigens heb ik thuis ook nog een 105, 110 bal heb ik ook nog liggen. Eerst maar eens kijken of ik deze van de grond kan krijgen, want deze 100 bal is niet heel makkelijk te tillen. Ook al kan ik 180 kilo deadliften, dan valt een 100 bal nog niet mee. Gewoon simpelweg door de grip. En het is natuurlijk heel erg handkracht en vooral bicepkracht. Handkracht heb ik op zich wel, dat is het probleem niet zo. Bicepkracht niet echt, want zoals jullie weten, ik ben niet echt een bicepman. Ik train dat totaal niet apart. Dus gewoon borst en biceps. Is wel even een dingetje. Mijn benen die moeten het makkelijk kunnen houden. Maar dat komt zo. Ik heb ook nog 3 nieuwe barbells gekocht. Dat is voor de merendeel van het kijkers van dit kanaal niet zo super interessant. Want dit zijn 3 dames barbells in tegenoverstelling van de 3 heren barbells die ik al had. Jullie denken vast, wat moet je nou met dames barbells? Ik heb hier best veel groepslessen en daar merk je toch wel dat sommige barbells niet geschikt zijn voor dames. Omdat sommige oefeningen toch heel erg zwaar is. Op een dames barbell zit nog steeds de Olympisch gewichthef en de powerlift ring op 81 en 91 centimeter uit elkaar. De stang zelf is 20 centimeter korter, dus het is maar een 2 meter barbel in tegenoverstelling tot een 220 bar. Ook is die 15 kilo en inderdaad 25 mm, ik weet niet of jullie dat kunnen zien, 25 mm dik. Een normale barbel weegt natuurlijk al 20 kilo, deze is maar 15 en 25 mm. Normale barbells variëren ergens tussen de 26 en 28. De meeste mannenbarbels zijn 28 mm dik. En als laatste, wat er ook nog anders is aan een vrouwenbarbel, is dat er geen center grip in zit. Want ja, als je eenmaal squats gaat uitvoeren, waarom zou je dan een gecentreerde grip nodig hebben? Zoals jullie zien zit die hier wel op. Dus dat is nieuw. Wat ander klein materiaal, een T-rixje, een boxje en noem maar op, wat allemaal klein spul, maar dat is niet zo super interessant. Ik ga gewoon een deel van mijn training filmen. Ik hoop een beetje dat het gaat, want 2 dingen. Ja, het lijkt niet zoveel te boeien, maar dit is een heel, heel, heel dik shirt. En het is hier nu op dit moment ongeveer 28 graden. Ik heb wat mobiele airco's, maar die koelen het niet voor. Dus ik baal er eigenlijk een beetje van dat ik een verschrikkelijk dik shirt aan heb. En buiten dat heb ik gewoon heel de dag gewerkt, dus ik ben niet in super conditie, in super topstaat. Maar mag de pret niet drukken natuurlijk, we gaan dat gewoon doen.
Seconde. Moet zeggen, valt niet tegen. Het vreet wel wat energie, zoals jullie zien. Is die riemers af? Af. Het vreet wel wat energie. Het is echt gewoon puur gewoon gripkracht. Wat ik mis, gaat nog wel. Enige moeite uiteraard. Op zich, 100 kilo voor de eerste keer dat ik hem lift, eigenlijk geen probleem. Je onderarmen liggen, als jullie nog nooit Atlas Stone hebt gelift, die liggen aardig open. Met deze steen valt het nog mee. Wat ik namelijk doe met die stenen, zoals jullie, denk ik, eens even kijken of ik er een beetje kan laten zien. Al die kleine puntjes die erop zitten, dat zijn eigenlijk allemaal gaatjes van piekschuim. Dus al die korreltjes, die waren eerst heel ruw. Dan zien jullie ook wat die dikkere strepen er allemaal op zitten. Dat heb ik met een slijptol, heb ik dat allemaal, al die puntjes er allemaal aflopen halen. Wat aan de ene kant een voordeel is, want dan doet hij niet spijt in je handen. Maar aan de andere kant kost dat natuurlijk wel een hele berg van je gripkracht. En dat is wel zonde. Maar goed, hij is te doen. Ik heb ook nog Techie gekocht, voor de mensen die niet weten wat dat is. Techie is, zoals je ziet, verschrikkelijk plakkerig spul. Echt tot in het extreme, zoiets plakkerigs heb je nog nooit in je hele leven gezien. Dit kan je op je handen smeren, op je onderarmen smeren. En als je dan die bal beetpakt, dan heb je dus veel minder gripkracht nodig. En heb je wat minder bicep en borstkracht nodig om die bal beet te houden. Ik heb dit puur gekocht, omdat ik het dus weer een keer wilde proberen. En een voordeel is wel dat die steen, zoals jullie net zagen, die is toch redelijk zwaar voor mij. En als je altijd zo super zwaar moet liften en je doet dat, ik noem maar wat, 3 keer in de week, dan raak je zeer snel overtraind, overbelast. En dit is eigenlijk net zoiets als een belt tijdens het squatten. Je kan gewoon iets rustiger aan trainen. Natuurlijk kan ik dan ook een lichtere bal pakken. Dan moet ik die wel weer heel specifiek gaan maken. Dus voor mij kan dit wel uitkomen zodat ik tenminste een paar herhalingen kan doen. Mag ik hopen, want ik heb dit nog niet gebruikt op die bal. Die bal ligt hier namelijk pas sinds vanmiddag en toen ben ik gewoon aan het werk geweest. Dus we gaan nu eens even kijken hoe deze Techie zich weerhoudt op die bal en vooral op mij natuurlijk. Ik ben heel benieuwd. Zoals jullie zien, Techie zit op de vingers. Dit plakt verschrikkelijk erg. Nu nog even kijken hoe ik mijn camera ga verplaatsen zonder dat ik alles anders weer. Als je dat Techie op je handen hebt, dan smijt je die steen er echt zo op. Dat scheelt aanzienlijk wat kracht. Ik zou zomaar durven zeggen dat je 20, 30 kilo meer kan pakken als je echt je best zou doen. Die bal werd wel lekker glad natuurlijk uiteindelijk weer. Want ik heb hier die tegels liggen en die heb ik niet echt heel goed schoongemaakt. Dus iedere keer als die bal erop valt, dan komt er allemaal zand uit. Dus je moet er even goed stofzuigen en nog een paar keer op slaan, et cetera. Ik ben in ieder geval wel blij dat mijn bal nog heel is natuurlijk. Dat is ook wel zo fijn. En dat was hem weer voor vandaag. Wil je nog meer van zulke soort video's zien? Neem dan eens een kijkje op mijn kanaal. En dan kun je natuurlijk ook gelijk abonneren. Dit was Raymond Schultz. Totalstrength.nl. Ignite your fire and grow stronger.